Je ziet wel eens van die bouwpakketjes voor die simpele robotjes. Nou, dat leek mij ook altijd nog een keertje leuk. En natuurlijk niet zo'n bouwpakketje, maar om het zelf te maken. Bijvoorbeeld zo'n line follower die een lijn kan volgen. Of een object avoidance. Ook leuk, hè, met een sensor die afstand kan meten en dan niet tegen dingen opbotsen. Maar het uiterlijk van die dingen vind ik altijd een beetje erg bouwpakketachtig. Ik wilde liever iets spannenders maken. Iets wat er een beetje meer uitziet als een echte robot. Nou hebben film en televisie ons natuurlijk prachtige robots gegeven. Allemaal heel erg inspirerend. Maar voor mij steekt er eentje met kop en schouders bovenuit. En dat is natuurlijk deze. Greetings, I am the Osmo 4000. Ja, en dat is hem dan, mijn eigen Osmo. Ik heb hem mooi klein weten te houden. Hij is ongeveer 20 centimeter hoog. En het lijfje is 13 centimeter breed. En het hoofdje is ongeveer 11 centimeter. Bij 7 of zo, ja. En hoe dik is die? Nou, hij is 10 centimeter dik. Maar goed, het is dus gewoon een kartonnen robotje. En dat maakt het ook zo leuk, hè? Je kan het gewoon van karton maken en het lijkt heel veel op het origineel. En dat wordt natuurlijk bij een ander soort robot veel moeilijker als je metaal wil gaan maken of zo. Of namaken. En wat hij kan, is dus hij rijdt. En dan meet hij met deze ultrasoon sensor constant de afstand tot wat hij nadert. En als het dan op een gegeven moment te klein wordt, stopt hij. En dan kijkt hij twee kanten op. Hè, met die servo. En de kant waar hij dan het meeste afstand meet, dus waar de meeste vrije ruimte is, die kant gaat hij op. En als hij allebei de kanten heel weinig afstand meet, dan gaat hij achteruit en gaat hij 180 graden terug en de andere kant op. Nou, de software is nu nog een beetje erg simpel en het werkt niet helemaal perfect nog, maar dat ga ik nog verbeteren. Dat is natuurlijk hartstikke leuk om te doen. Ik wil er ook nog een sensortje onderaan toevoegen, want hij kijkt nogal hoog. Dus als hij tegen de bureaustoelpoot aanrijdt, ja, dan ziet hij dat niet en blijft hij gewoon staan doorrammen. Dus met een sensor onderin zou dat misschien nog op te lossen zijn. En verder heeft hij een afstandsbediening. Hier zit een sensor voor de afstandsbediening. En dat is erg handig bij het ontwikkelen. En dan heb ik dus eigenlijk dat bochtje naar links, bochtje naar rechts, omkeren heb ik allemaal geprogrammeerd. Kijk, ook. Ook opzij kijken. Zie je? Dat is erg handig, want dan kan je even wat dingen testen. Dan hoef je niet constant dat ding te laten rijden om alles te testen. En kijken hoe het gaat. Dan kan je gewoon je verschillende bochtjes kan je even testen. Bijvoorbeeld, even kijken hoor, deze. Zie je? Dat is dus een bochtje naar rechts. En een bochtje naar, dit is geloof ik 180 graden. Zie je? Nou, hij glipt nou lekker door. En het is ook handig in noodsituaties, want zoals die bureaustoelen, daar heeft hij nogal moeite mee. Kijk maar. Kijk, zie je, en dan kan ik hem gewoon even met de afstandsbediening stilzetten. En dan 380 graden laten draaien. Hup. En dan kan hij weer verder. Maar ik heb de afgelopen weken hier lekker aan gewerkt en ik heb nu dus weer een hoop stof voor nieuwe filmpjes. Ik ga bijvoorbeeld een filmpje maken over die afstandssensor, hoe je die aanstuurt met een Arduino. Want er zit natuurlijk een Arduino in, een Nano. En hoe je dan bijvoorbeeld een servo kan aansturen. Het filmpje over de afstandsbediening heb ik al een keer gemaakt. Dat kan je terugvinden op mijn kanaal. En ik heb ook al een keer een filmpje gemaakt over de H-brug. En deze heeft natuurlijk twee H-bruggen, want hij heeft twee motortjes die aangestuurd worden. Maar daar heb ik nog wel een update voor. Maar dat dus later. Ik zal even een beetje laten zien hoe die in elkaar zit. Kijk, de achterkant gaat er dus af. En dan zie je dat het aan de binnenkant gewoon een houten framepje is. Met een batterijvakje hier. En een experimenteerbordje met daarop een Arduino Nano. Kijk, daar is die. Het is een hele draadbende geworden.
Maar hier zit dus die dubbele H-brug. En mijn Arduino Nano hier op het hoekje. En hier achterin hier zie je die servo zitten. Dat grote zwarte ding, ik weet niet of je het kan zien. Ja, daar zit hij. En die bestuurt dus het hoofdje. Nou, het kastje heb ik gewoon al experimenterend in elkaar gezet. Het zijn allemaal restjes hout gewoon. En zoals hier zie je een paar lagen triplex. Ook om het wieltje een beetje te beperken in zijn bewegingen. Dus ik heb maar gewoon gebruikt wat ik had liggen. Maar mijn plan is eigenlijk om een frame te ontwerpen en de kartonnen buitenkant te ontwerpen. Die je dan in één keer met een lasersnijder kan uitsnijden. En dan heb je in één keer al het hout wat je nodig hebt van 5 mm triplex. Plus het kartonnen lichaampje. Nou, het hoofdje had ik eerst van hout gemaakt ook. Ik had hem eerst van helemaal van hout gemaakt. En dan een kartonnen schil eroverheen. Maar ja, daarvoor werd hij eigenlijk een beetje topzwaar. En het is natuurlijk helemaal niet nodig. Ik heb nou een heel dun laagje hout maar, zoiets. En daar past het hoofdje zo overheen. En het is allemaal karton, dus dat, ja, dat hoeft natuurlijk helemaal niet zwaar te zijn. Het hoeft ook niks te dragen. Die servo, die kost nogal wat ruimte in de behuizing. Eigenlijk zoveel dat die eigenlijk een beetje behoorlijk in de weg zit soms. Als dit erin gaat, dan is het lastig en dan moet die batterijen er nog langs wringen. En toen bedacht ik later pas dat ik die servo eigenlijk ook in het hoofdje had kunnen doen. Want ik had toen het hele spul kunnen omdraaien. En die servo dan gelijk, ja, dan moet die servo wel zijn eigen gewicht dragen. Maar dat gaat volgens mij wel. En dan zit die servo natuurlijk gewoon hier. En dan neemt het veel minder ruimte in beslag in de body. En ik had ook wel een iets kleinere servo kunnen gebruiken hoor. Dit is wel een hele krachtige servo voor deze toepassing. Dus dat ga ik misschien nog aanpassen in het ontwerp. Een kleinere servo en dan gelijk in het hoofd in plaats van in de body. Maar mijn idee is dus nog om het helemaal opnieuw te ontwerpen. En hem dan nog een keertje te maken. En als dat gebeurt, dan maak ik daar natuurlijk een video van. Maar dit is het prototype en daarmee ga ik nog een beetje verder experimenteren. Voor nu in ieder geval, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.